Soms heb ik dat. Dan wil ik graag een verhaal vertellen. Maar ja, mijn wijf is weg, de hond is weg. En wie moet je dan het verhaal vertellen? Nou, Eduard, vertel het verhaal maar aan je eigen. Op het ogenblik word ik geconfronteerd met angst. Ik zie veel angst om me heen. In de mooiste wereld die er ooit geweest is. Echt waar, ooit. In de veiligste wereld die er ooit geweest is, vertonen we het meeste angst. Dat is ook logisch. Want als je aan stress en aan dreiging gewend raakt, dan verdwijnt de angst, want je raakt eraan gewend. We leven nu in een hyperveilige wereld. En iedereen gaat rode vestjes dragen tijdens de jacht. Witte handschoentjes tijdens het slachten. Omdat men overal angst voor heeft. Duizenden jaren hebben we overleefd. Zonder rode vestjes en witte handschoentjes. En nou zijn we bang. We zijn ook bang voor een dreiging. Ik zie lieve vrienden van me boos kijken naar andersdenkenden. Ja, dat is verschrikkelijk. Mijn oude meester zegt, heb uw vijand lief. En dat is niet zonder reden. Als je je vijand lief hebt, heb je geen angst. En als je geen angst hebt, ben je veel sterker. En je kunt je vijand altijd nog neerslaan, ook zonder angst. Angst zorgt alleen maar dat je een vijand krijgt die er nog heel niet is. Moet je je ogen sluiten voor een vijand die er wel is? Nee, daar moet je je ogen niet voor sluiten. Maar het valt wel mee. Laat je niet gek maken door angst. Stel je voor dat je het aan je kind vertelt. Hoe kan je kind leven? Hoe kan je kind spelen? Als je hem alleen maar vertelt over de dreiging en over dat de anderen slecht zijn. Lief leven is leuk leven. Lief leven maakt je ook sterk. Lief leven beschermt ook je... Hey puppy. Hey puppy. Lief leven beschermt ook je gezin. Kom maar. Kom maar. Kom maar puppy. Kom maar. Ja. Kom maar eens even kijken. Hier is mijn puppy. Die komt mijn stokje brengen. Lief leven is leuk leven. Hun vertonen ook geen angst. Een angstige jachthond is een slechte jachthond. Oh, dat is een thema. Een angstig mens is een slecht mens. Het is in ieder geval een mens die niet genoeg onderzocht heeft. Have no fear.